Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij een bijzondere gast onder tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Hij is schreeuwer, net alleen van gedichten, maar ook van kwarte verhaal. Beeldend kunstenaar, performer, muzikant. En zo kijk ik nog wel even terug in. Het is intussen een behoorlijke cv die hij opleverd had. En hij is nog steeds actief. Ik had hier Elmar Kupper. Mooi dat is de beste Elmar. Welkom. Ja, hoi Willem. Hoe is het? Ja, wel goed jong. Ja. Ja, ik vreet altijd iedereen, want iedereen zit midden in een drukke periode. Oh, Dan zo. gaat het juist rustig. En Ja, nou, ik zit wat is aan, hoe nemen ze dat? een beetje tussenin. Tussenin periode, ja. Het interbellum, nee, dat is wat hoors. Ja, zitten we tussenin. Ik heb nou wel een project wat rent, maar nou, we hebben een kwart een presentatie. Dat is de Oren onder Co. Dat is een project met, dat wordt een orenjoen onder Co, letterlijk. Op een biologische plaats van de familie Schaap onder hoe heet het daar? Bij Teuns. Ja, dus daar hebben we een presentatie en heb ik een gedicht. Ik ben nou dwaan om daar een gedicht van te schrijven. Zo? En de squal band die doet direct actief op mij. Een band uit Reehoes. Dat is een prachtig project. Ja. Dus daar heb ik een soort aardig gedaan ik. Hè? Things bij Ja. dat soort onderwerpen maar altijd eerst om taal, want dan ben je natuurlijk beeld een kunstenaar. Ja. Of wisselt dat heel wat oor? Ja, dat is de hek in al die jaren wel wat een cadeau zien voelen, om het samen te zeggen. Het wisselt wel al, maar dat gaat op periodes van man of zo. Hè, ik heb nou weer 12 maanden intensief aan het schilderen in West en dan verneem ik in weer heb ik weer zin om met taal te wezen. Ja, en dat voor hen stuurde ik dat heel erg bot. Nou ja, dat wil ik het avond zijn. En ze achter het scherm en dan denk ik, nou mat er wat gebeuren. Ja, zo wil ik het. in de home. Ja. Ja, en dat werkt het natuurlijk net. Hè? Het is eigenlijk wijze dat het verzels komen mat. En mijn taal is het wel wat een proces als mijn schilderingen, maar beste schilderijen ben vaak, daar kies je heel dal met verstaan, haast niet meer bij. Taal is nou wel een verstandelijk ding verzels. Het is toch, best toch mijn woorden ontgrieven, om het zo maar te zeggen. Ja, iets met spelling en grammatica. Ek. Maar soms, ik zie het wat met het vers over de ko. Ik denk, nou, ja, dus ik ben wel opgegroeid ik op een burgerij. En ik gie vaak mijn huis mij, die wifi-fotograaf, zetten die kei op een foto. Ik denk, ja, kijk, dat maakt dat ik broeken, wist vol. Maar ik denk, nee, probeer het een beetje naar hier en nou te loeken, wist vol. Wat ben mijn ervaringen nou met de ko, hè? En dan schroest en dan heeft het de eerste zin en dan gaat het vanzelf vaak wel. Dus maar ze eerst wat naar ramp hebben, hè? Een soort. De kist dan verder mij. Ja, dus. Maar ja, goed, dat is. Zulks kroon al liefst 24 jaar. En ja, dat is al. Ja, ik zie de cv is een beetje te lezen en zo. Ja. En. Maar je van tevoren net weten, misschien. Maar. Nee. En ja, ik hield juist nog even met mijn vriendin ik hoor van IJs is het maar zo, nou een per procent of zo wat in die omgaat, wat er dan uitkomt als het ware. Ik zei dat frustreert me ik wel eens wat, maar nou ja, ze zei ik van ja jongen, dat zei ze het, dat is het leven ik. Is dit in Holle altijd door? Ja, ik denk het wel ja. Is dit wel altijd om ja. Ik ben wel wat rustiger geworden in de rin van word ik wat harder zelfs, maar Er is nog hoop dus. er is nog hoop, maar ik ben wel dan hebben we weer een iets winter kennen we ook weer onrustig. Ik denk wel wat mij dit met de winter of zo, maar vooral in combinatie met de poëzie. Ja. En ook een beetje die hele creatieve leven, een beetje heel kwart gearversie maar. Toen had ik wat degelijk wat mijn landschap, hè? Ja. En de meesten daarin en hoe zich dat met elkaar verhoudt, hè? Ja, nou ja, ik ben tussen de boeren opgegroeid in het Maasmeraadland. En ik heb wel van dichtbij mij maken hoe dat land eens verhoren is. Hè. Ik wil de rouwverkaveling. Nou ja, goed, wat bot stimuleert in de jaren 80 om meer kei te nemen, meer te melken. Hè. En dat hebben de meeste boeren ik wel in verzels. Maar de landjes, maar de ekertjes en het greppellaan en de hichten en de delten erin, dat is al gevoerd. Dat is al geëgaliseerd letterlijk. En daarmee is eigenlijk wat mijn
hoe mag ik dat zeggen? Ik wil eerst even in Drenthe, maar mijn vriendin die had daar een caravan in Havelte. En dat landschap daar is nog vol authentieker, zoals ze kennen. Dus dat authentieke Friese landschap hier, dat is, nou ja, dat ken je haast net waarom. Ja, toevallig werd Jorwert en Omkriet al. Daar is nog wat in de Leunzerpolder en zo. Nou ja, dat is een gebied van om 20 hectare of zo. Hè. Dan ben je van die postzegeltjes nog. Maar daar maak ik wel graag doorheen herinneren. Nog. Maar ja, het is net meer die ankerpunten best wat kwijt, zoals ze kennen. En misschien had dat ik te kraaien met ouder worden. Maar ja, de landjes werd je aaiszocht en zo. Daar staan ook dat leertsen. No? Mannenverstaal bijvoorbeeld. Mooi bedroeien, hè. Daar wil ik niks verzinnen. Maar ja, daar heb ik nog eens een broertje van. Zo oud ben je nou. Ja, het klinkt wat belachelijk, maar het is... Maar toch, ja, het is voor mij wel een referentiepunt. Het loon. Ik roem daar een soort, ik wie daar een soort. Ik moest daar om duistere dingen te verwerken, wie ik altijd in het loon. En dat ja, krijgt ja, dat ken nou wel, maar de show er wat ouw. Daar komt op deel. En het is een verschrikkelijk dubbel, hè? Want toen had je een punt. Ja. Wie maakt je dat denk ik al eerst. Jawel. Ja. Aan de andere kant kwam dat denk ik uit een soort minderwaardigheidscomplex in Friesland weer een oorlog achterop, economisch jongen. Ja, dus toen ben de mouwen omheen gestroept. Ja. Hebben we, maar je nou, Ja. hè, consument, Ja. oerheid, Ja. boeren, dat landschap helemaal Ja. verindustrialiseerd. Maar Nou, absoluut. Zo is het. Ja. Dat hebben we maar eens al dienen. Ja. Ja, en Ja. dus aan de ene kant het succes. Ja. En eindelijk, nou ja, we zijn maar een oerhangsel van de ronigste er. Ja, We wees. zetten iets del in, economisch jongen. En ondertussen vernielen we zijn eigen landschap. Hè? Ja, klopt. Ja, en wie jij heel soort jaren de groen in. Hè? Nou ja, ik leer in elk geval. Hoe is Ja. het? Ja, Ja. dat bedoel ik, hoe is daar instierst? Ja, Dat maar, is C, hè? nou, ja, dat doet me wel zeer, maar ik ken er wel. Ontspan ik wel weer. Hè? Ik zeg wel van dat, zoals de zoon Wieger, die werkt bij twee boeren. Hè? Een boer onder Dijnem, die had 200 kei. En nou, ik leer, die doet ik wel eens jonker dan best die boer. Absoluut. Je weet Ja, een dat soort is verstand echt van dubbelheden. geersoorten. En Ben je van, monsters? nee, hoor op, serieus, nee. Vaak nee. fantastische mensen die Absoluut. heel door de van Lonen. Absoluut. En van Burkjen en van de kei. Ja, Er zijn vaak boeren die het heel goed op het vee passen. Nou, er komt heel wat patiënt. Nou, dan ben ik wel achterkomen. Ja, komt heel wat patiënt. maar hè? die Ja. boer ben ik in een visieuze cirkel te lonen kwam. Ja, ik weet het, dit weet ik net zo goed. Ja, zo ken het. Het bedrijf is vaak van de bank. Dat ik het mij net noffelijk daar. Dat ik me net noffelijk burken daar. Dat is weer van, nou ja, ik maak heel dit leveren hier. Hè? En ja, nou ja, kleren. Ja, in die zin ben ik net een boer. Maar Nee, maar ik ben wel bij, Ja. bij de spanning Ja. die Ja. de mensen had. ja. Verwurst dat in die... Ja, ik denk het wel. Dat spanningsveld, maar ik wil net te volle de moraal eruit hingen zelfs. Dat is maar wel van dat de pien als het ware. Het ik vooral te krijgen, denk ik, maar dat vasthouden was nog iets on een soort romantisch beeld van de jeugd. En dat is er net meer. Hè? En het had er misschien wel nooit west. Zo ik nog kennen. Ja. Ja. We verbeelden ze prodden, hè? Juist. Ja, dat is de meest goed in. Ja, dat hebben we al rond hier en ik wel weer jongen. Dat is onvoorstelbaar hoe de mensen jouwen kennen in een vakkogen verhaaltje of in een... Nou, ik doe het zelf ook. De hele stel illusies in de hol, als het ware. Hè? Dat is misschien wel meest eigen. Ja, Hè? de kleur is altijd in eigen herinnering. Altijd. Ja, juist. De feiten. Ik ben eigenlijk geen feiten. Ik ben altijd kleurenfeiten, zit ik dan maar. Ja. Wanneer gewoon die verbeelding bij onder haal, in de Fortendalen staan ook al in de puberteit of niet? Ja, ik denk jij er al. Ik denk als jonkje van op legere squallen mocht me altijd tekenen. Op vrede midden. Nou, de meeste benen die wisten net wat ze doen masten. De master die smokte dan even een sigaretje van de klas. Ja, werkelijk wie. Zo wie het nog. Dat is bij old school. Ja, old school. Hey, ja. Ik weet er anders Ja. van. En ik... Met sigaren. Ja, juist. Deze die sigaretten. Prachtig. Nou, achter de eer, hoor. Ik. Vaak caballero's. Juist. Ja, dit zeg ik. Ja. Prachtig, jong. Ja. Nee, maar dan week 3 uur een week helemaal in trance zuiver. Ik heb het spul ik nog wel bewaren, dus ik heb die tekening ik nog wel.
En daar schreef ik dan een verhaaltje bij. Maar het begon Ja. met tekeningen dus. Ja, Bielzend. beeldend. Begon beeldend en mij opstellen en zo. En die man die had het wel heel bot stimuleerd. En hij lust mij wel wat vader, heb ik het idee. Oren die lutsen dan wel eens onteer. Ja, werkelijk weer. Oren jongens die dan niks dienen. Ja, ja dat viel ik wel wat ongemakkelijk. Maar tegelijkertijd, die man had mij wel bot stimuleerd om er maar verder te gaan. En op een perk maar waar ik door zitten. Ik had een soort stress in mijn leven en dat was net altijd schoon en dan presteerde je onder de meter, om zo maar te zeggen. Dus ik kon nog krijgen aan de MAVO. Zo'n spultje weer. En misschien het vaak in PS om het samen te doen, Ja. dat het net meer horen. Nee, ik blokkeerde dan en wat er in mij ziet, dat kon ik net verwutsen nog. Hè. Dat kan pas volle letter in de puberteit. Maar dan wie ik een leraar, Wietse Visser. Hè, ik beeld zijn kunst nou en die joeg Engels door. En die joeg me door. Ik wat sketchboekjes en een tekendoos. En die heb ik nog bewaren. Er zit er van alles in. Hoor. Wat pastelkriet. En dan mochten we naar een opening daar in Galerie van Hulzen in 1984. Nou ja, dat is juist enorm op hè, bij zo'n man. En het werk en zo. En ja, dat heeft wel, dat ben wel wichtige momenten. Is dat de Ja, dat mazzel die best. Hamas? Ze noemen anders even. Ja, Er is maar ja, één persoon, ja, maar die ja. inderdaad in dit geval gewoon een Ja, pot leren ja, op deze verspreken. zo simpel is het. Ja, en ik denk dat voor elk band wel geldt. Maar mag er wel verriepen steen voor zelfs, maar... wat ik zeg, ik bezie dat ik wil het wel met mijn eigen band of mijn orenband. Ik wil van, ontdek die talent als het ware. Hè? Wat het ook is. Maakt er niks uit wat het is. Hè? Dat maakt er niks uit. Hoe net op creatieve vlak te lezen. Dat kan van alles wezen. No? Computerprogrammeur of weet ik veel wat. Kan ik me voorstellen, we springen even in de tijd. Ja, bij het heden. ja. Hij krijgt een dubbele expositie met die dochter. Ja. Hij is ook kleerlijk ook, hè? Ja, hij is clear. Ja. Mij Brecht. Ja, berecht. Ja. Is het jouw band in totaal? Ja. En zij de enige die... Nou, jongste dochter begint ik leuk te tekenen, mag ik zeggen. Ja, die liet Vind me... jij het mooi, Nou, ik wil met haar eens, maar een boekmeisje. En, maar we doen het zo. Ik zei, dood tekens en dan bedenk ik er wel verhalen bij. Hè, we hier nou eerst hier een verhaal betocht, maar ja, dan moet zij leveren. En dat jouw druk. En nee, nou tekent zij en dan, ik zei, dan pak ik en dan wij de trio wel op en dan zie je wel wat eruit komt. Prachtige tekeningen van... heel fijn, heel cartoonesk, zuiver. Hè? Ik ben hartstikke cartoons die zij tekenen. Wils mijn oudste dochter is vol roeger of vol... Rauwer misschien. Ja, rauwer, ja. Heel expressief, ik. Ja, past ik bij het karakter. Hè? Hoe is dat om haar te exposeren? Ja, wie wel een... dat die wel wat mij mee. Ja, ik ben wel heel erg grutsk. Ja, omdat zij hele mooie dingen signaleert. En dat haar werk eigenlijk wel... dat spontane en frisse wat in haar werk zit. En dat zit ik wel in mijn werk. Maar de kist toch zien van... zij... maar doet ik 18 weer, toen zie ik nog heel veel vers eens. En zij liet het gewoon, Volle vierder eigenlijk? Sinds eens, volle verder in haar werk, maar ik in haar hele wezen. Hè, bewust, zet veel meer bewust wezen. Zo sinds de kinderen. Ja. Nou, ik weet net hoe dat voor jou is, Willem, maar... Ja. Wij waren toch wel bord, we waren indoctrineren, hè, om het zo maar te zeggen. Populair zit met de kids, van dan denk ik van zo, daar had ik toch wat zien hier achterop. Maar ik zie Jawel, dat het net meer is. Ja, nou precies, ja. Maar heel bewust. Brommers, voetbal en doelloos. Ja. Ze maken het heel bewust stappen en daar werk ze kinderen eigenlijk haast mee afstuderen. No? Er zijn zelfs leraren die het naar Dat is de kunstacademie, hè? Ja, dat kunst Minerva in Greens. Treden hier nog krijgt. En er zijn zelfs leraren die bij haar zeggen van goh, dit is wel heel inspirerend. Ik van mij. Zo? Nou ja, Mooi. dat is dan mooi om te hebben. Ja. We ontrillen kwaliteit net al te bot. Nee. Er is een jongen de 60. Ja. Wat verdik ik nou een jaar ouder dan? Oké. Ja. Ik rapke. Ja. Mijn dochter een expositie. Ja. Toch even naar die leeftijd. Ik heb lekker een momentje dus denk de nieuwe generatie die zit nou misschien nice meer, die is meer aan het inhalen. Ja, dat heb ik al langer, hè? Ja? Ja, heb ik met schroeven ik wil trouwens. Mij maar in. Nou, dat nog net, maar ik zie wel van...
Dat heb ik met schroeven. Ik wil trouwens mijn jongere dichters en zo. Die moet ik het podium krijgen, vind ik belangrijk. Hè. Ze kunnen, maar dat geldt voor haar ik. En ze zit weer heel oors naar het vak. En maar uiteindelijk het mooie is wel, ze komt wel weer op hetzelfde vakbeelden uit. Hè. Ik mijn muziek en ze ontwikkelt tegen haar ik bot haar muzikale smaak veroordeeld ik. En dan draait ze verdomd die oude meuk ik weer. U2 en Simple Minds. Ja, het kan erg, hè? Die kwam met Toto. Ja, nee, dan best vol in. Nee. Ja. Kost het echt wat handelen? Dat je denkt, nee, wacht even. Ik bedoel de helden, maar hey, de tijden verstrikken. Ja, kijk wel heel goed mee omgaan, ja. Het is wel zo van dat ik, zoals dichter heb ik net zoveel ambities meer, gek nog, maar als beelds en kunstenaar wel, ik zou nog wel eens naar New York wel of naar een grote stad, Berlijn of zo, om daar eens een grote expositie te hebben. Als het net slagen, dan is het goed. Ik maak je nog wel het werk wat graag maak je wel, en dat het heel lang net zo west. Dan zit ik te vol in de kop, best wel, en dan best wel heel die dan pielen. Maar best je tussen daar wat vrij in dus? Ja, en dat komt wel door mijn dochter, denk ik. Ja, die had wel zijn heid, maar het letterlijk zijn de peri waarom heid, het is wel aardig, want dan kist volle beter. En dan ben ik uit het platte vlak stapt. Ik heb schilderijen met het mes heb ik gewoon letterlijk inzet weer en heb collages maken. Ja, sculpturen naar een muur of hoe ze het me nemen worst. En ja, ik denk, ja verdomd, het is volle meer mijn farm. En vanuit die collages, sculpturen, ben ik nou weer aan het schilderen. Het is, en nou komt het wel. Ik kijk er nog en doe ik op zelf op Minerva hier, toen hik ik het in de holle. En dan heeft die werk al maken in de kop. Nou? Maar ja, dan is het er dan net. Hè? En nou is het net lullen maar poetsen, zie ik dan wel eens. Maar nou best 30 jaar verder. Ja, en nou komt het eruit. Dus dat is ook wel een geschenk, zo haast. Ja. En dat komt nog van mijn dochter voor een part. Ja. Ik omdat die mijn jongen, dat broerst. En als de op de academie best ik man. En, dan kom ik dan wel eens even del. En dan gaat door. Ik denk denk ik. Ja, wel een protte ja. Het is wel zo dat er minder kind als in mijn tijd. Nu had er nog wel eens een god in een moorboot of zo. Zonder roel is. Ja. Het is wel heel clean alweer. En vind ik. De rompen ben heel skin. En dat zei mijn dochter ik. Van ik mis wel eens wat vuurwerk bij mijn studiegenoten. Dus nou ja, ik zei misschien was het vuurwerk dan ergens oorziekje. Dus, ja, die referenties, kijk, trouwens de jaren 80. Ja. De punk, de nieuwe de zeker. Nadagen van de punk. Ja, zeker, nadagen, ja. Maar alles cool en mocht, hè? Ja, dat wie wel zo. En dat heb ik bij mijn band ik wel hoor. Van, die vregen er ik wel naar van hoe wie dat dan? Nou ja, ik zei wel eens een illegaal feest of illegaal. Het voelt plak. Nou, meestal namen het instrumenten mij. En het koe al een keer, wist je wel? Dan was dan van die punkfeesten en zo, van die alternatieve feesten weg dan ik wel wie. En ja, geweldig. En wie zijn we lekker aan het doen zien. Nou? Even aan het gek van. De good old days, ja. We gaan muziek draaien. Azië van die band. Ja. Die is van Grunt. Maar eerst maar even naar de eerste plaat. Ja. Die we intussen alweer een behoorlijke tijd in draait hadden. Gary Newman, van de New Wave zonder u, zeg ik altijd de klassieker. Ja. Gary Newman, dat is een live jongen ook, hè? Ja, in 2000. Hoe weet je dat? Dat was een hele aparte ondervinding. Dat is heel lang. Nee, maar Nico, ik daar in de West, Nico van King Kong, platenzaak, een maat van mij en goed muziekliefhebber en kenner. Ja, wij zitten op het balkon, dus wij zitten hem zeggen erop deel. Hij is een hele aparte ervaring. Dus het normaal sprutsen dan is het in het publiek, hè? Maar dan is juist op. Nou zeggen we zuur op een deel. En dan zie ik die band ontwerpen. En ik het fanatisme van die man. Hè? Dat ik helemaal... hij zit er helemaal in, als het ware. En ik denk, de man is eigenlijk niks verloren in die tijd. Alleen het is wat heftiger worden al een keer. Heftiger nog zo? Ja. Dus de scherpe kantjes kennen wat al? Nee, bij hem net. Nee, het is wat meer industrial, zo ze kennen. Hè? Dus wat, dat is wel mooi. Dat vind ik wel mooi. Maar het mis wel wat de magie van zijn jeddere werk. Van dit vooral van dat noemen was toen nou aan zijn draais. Dat is natuurlijk een
Instant klassieker. Ja, joh. Want Nou ja. hoeveel Gary Newman zit er in de Tigers? Nou, het meeste in mij dan, denk ik nog. En Gerben een beetje. Hè? Die speelt dan op de synthesizer, zijn partij en er wat tussen terug. Ja, het is vooral het is wat meer gitaar gericht, denk ik. Ja. Ik zou het wel wat meer die kant op hebben, maar ja, ik wist. Hij heeft mij horen muzikant te krijgen en die ik een muzikale verliezen hebben. Die Hè? compromissen. Hè? Juist. Ja, en dan liet hij het ik weer net of zei ik. Ze mat het om met mij dwan. Ja. Goed zo. Ja, joh. Youth, ik hem schoen onder het door, mij de wanne. Youth, had er mij betjoend in het licht van een wanne. Hij noegen mij, zijn nachtbosje, nee woegen neer. Hij noegen mij, zijn nachtbosje, betjoende mij. Ik zie hoe het deer hem uitbeelden. Hoe het leven uit zijn eigen spruts. En dat een lipje woer, maar sa verwonnen wie. Een lipje woer. Tigers van Grunterp en het nummer Zeer Dingen. Komt van hun eerste album. En als jongen zit hier rond tafel, Joert, Elmar Kuper. En ik ben correct in Noorderwien op televisie geweest. Mij eigenlijk een soort aankondiging voor je nieuwste album. Ja. Drok in het proces van opnames, produceren en dat soort dingen. Dus Kruist, best beeldend kunstenaar. Ja. Maar ik, veel zijn nog muziek. Ja, het maakt net van maar muzikant, jonger of een jongende dichter. Ja. Of een rol sjost dat zelf. Ja, een jongen de dichter, denk ik. Ja. Ja, ik ben net echt een vrouwzanger, om het zo maar te zeggen. Maar ik kan wel, omdat het jaren teksten ben, ik is het wel, maar in je moed kist het inzongen of brengen. Hè? Dus ik zie mezelf net als een zanger. Nee. Die Nee. songtekst, Ja. werkt het op hetzelfde wijze, met dezelfde, misschien een woord of een indruk of iets oors? Was dat verbeeldend? Of bij songtekst dwingt hij dat op een andere manier te werken? Een beetje wel. Het is best toch meer les, toch meer op riem, binnenriemen, ritme, klank. hè? Ja, natuurlijk. Maar het lekker bekken. Ja, Ja. het met kloppen. Ja, maar kloppen. Hey, naar je plaat komt ik een nummer. Dat is eigenlijk een onmogelijke tekst, hoe ze kennen. Komst werd thuis, heet het nummer. En ja, dat is in de komst werd thuis als een hoen die de tongen ralje lit, hoe een rauw stee, was er hoe jong, als een kroener, een barge trintje litten. Maar de dij zuttelt kaarten zuid, de mannen jouwt een lappen kakkig tuutje en ze gaat het maar terug. Maar dat is eigenlijk een hele poëtische tekst, maar het ritmisch klopt het. Hè? Dus ik zou het zelf nog wel eens aardig vinden dat het een keer, dat een rapper daar eens een keer mee aan de haal gaat. Nou ja, ik denk, bijvoorbeeld. zo klinkt het haast hoor. Ja. Het letterlijk terug. Het is wat spoken word, verzelsachtig, hè? Ja, ik ben natuurlijk een heel soort spoken word artiesten. Dat vind ik heel nieuwsgierig ontjouwing in de poëzie, trouwens. Dat is weer even een stap, maar... Nou, dat is een heel nieuwsgierig, hè? een hele nieuwsgierige, ja. En ik vind dat er een heel soort nieuwsgierige rap maken wordt. Alleen ik ben er net zo in thuis, maar ik weet dat wel van de jongere generatie, die horen er heel bot van, hè. Ik in Friesland wel, ben er te gekke rappers op het heden. Moet ik toch even zeggen, ja. Ja. En we hebben nog meer muziek, want Ja. komt van mijn tekst doen. Is het Ja. altijd een enorme ziektocht om de goede akkoorden en de goede ritmes en de goede noemen erbij te krijgen? Toch? Dat het... Ja. Koppige band. Ja, nou, dat het wel een Rita Southwest, denk ik, tussen 2000, in 2019 hebben we wel een soort nieuwe noemers uitproberen, maar dan zit er volgens mij het verstand bij en dan merk ik aan de jongens van, dan hebben we het er wel over in de oefenrond en zo. Maar dan mist wat de spontaniteit. Dus de heelfabrikaten die hebben op een gegeven moment, die ben ik net op, die staan nog ik net op de plaat. Er zitten vaak goede ideeën in, maar het is vaak te construeerd, te betocht. En ik qua tekst. En dus op een gegeven moment leest het los. Wat dan maar al wat los leren kennen. En dan begint Hezzer in één keer wat te pielen op de gitaar. Of Leo mij een mooi bas lopen. En wat er dan baat, ja, dat is...
Maar eigenlijk net worden nog smarrig meisje, maar doe ik toch maar even. dat is pure magie. Hè? Dan beginnen de jongens gewoon noemen te spelen. En dan hekken die een tekst. En dan val ik gewoon in. En die noemen ze zo zeer die en wat verschrikt ik hier. Ja, ons dit dan ik. En, dat geeft je gewoon dus. Ja, letterlijk het lacht even nog. Ja. Het die zanger, die profeet van U2, weet ik alweer. Bono had het een keer zijn, hè? Dacht ik. Ja, dan had ik wel zijn hoe het schroelproces van let the hand do his work, als het ware. Hè? Ik moest je er net mee bemoeien, als het ware. En dat is eigenlijk mijn zijn band in Oeverhand ik. Net te vol lullen. Of ingewikkeld praten erover. Let het maar gebeuren. Organisch ontstaan. En dan waren de mooiste dingen. Ja. En was Dus, natuurlijk ook al een beetje verteld, zeker hoe in beelden keus, skip. Ja. Dat Ja. is dus extra staren gewoon in een keustaal zitten dus. Ja, dat is ja. Nou, jongens, Ja. letterlijk goed. Ja, ik ben eens op academie. Ik ben een interdisciplinaire afstudeerder. Dat bestaat helemaal niet meer die studierichting. Maar dat is gewoon tussen alle disciplines in. Ja, domme wat eigenlijk. Dat komt op deel. Maar ja, en daar zit een mik de uitdaging. En hij is ook dat nog. Alleen nog... dat heb ik te krijgen met zelfvertrouwen en mij de vraag wat wil ik eigenlijk. Dat is als ze volle schilderen. Hè? En kiest alles deredeneren. Ik vooral het schilderij. Want ja. En dan hong ik wat mag ik zeggen, het vlak, de ratio zit letterlijk al in het doek. Hè? Het fjouwenkant of het formaat. Nou ja. Ik kiest van alles op loslitten, maar zo'n op een gegeven moment gewoon een kwast pakken en beginnen. En dat heeft bij mij wel heel lang geduurd. Heb ik een heel skof net schilderen kind. Omdat ik maar meende vanuit de noodzoeking van, het is al alles is al schilderen. Wat kan ik daar nog aan bijdragen? Ja, het slaat nergens op natuurlijk. Dus nee, dat is wel een belangrijke emotie. Wel een belangrijke emotie, ja. En ik omdat dat is de aard van het beestje. Ik zet heen. Zo. En dan word ik wel zien met zijn jongen door eens even, hoe is het net voor als een heespringer hoe 2 meter te springen. Nou, nog eens even een meter leger. Hè? Dat ken ik. Maar ja, dat zit net zo in me. Het is bij mij alles, de dood of de gladiolen. En misschien hartstikke nodig op een gekke manier. Ja, ik heb het wel nodig. En dat denk ik. Wat zien die morgen opereren? Ja, ik zo opgegroeid natuurlijk wel. Ja? Ja, wie ik een perfectionist. En dat wie een fotograaf. En dat wie nog in het analoge foto. Henk Kuiper. Ja. Ja, die ontwikkelde zijn foto's zelf. En wie altijd waande mij de perfecte compositie. En altijd. Nooit echt tevreden? Nee, haast nooit. Of ja, dan wel tevreden weer. Ja, en er was dan een foto van een broek. In het tijdschrift of kranten. Nou ja, dan wie het vaak met een goed uitdrukt. Of oh god. Ja, wie het weer snijdt. Dat is het wel. En dan maken we het even verschrikkelijk druk hoor. Ja, dat wil je. Ja. Toen dacht ik wel eens van man, wat maken ze druk hoor. Maar ik snap het wel. Ja. Maar dat is een proces, dat leest dan ik wel los. Hè. De verschijnt van mij, ik was een vers. Ik was in de kranten, zit het dan en denk van, oh god. De riegels nu vooral brutsen, of weet ik veel wat. Maar ik denk, let maar los. Hè. Daar lees ik van. Ja. Best in dat opzicht meer man dan heid? Wat zei het? Man of heid? Op waar ligt het meest? Ja, dit is wat een vreemde mjuks, denk ik. Maar, van beide wat, maar van beide wat. Maar ik heb altijd heel goed contact met mijn heid. Ik heb zielsniveau wel. Of tenminste, ja, dat klinkt wat zwier. Maar de laatste jaren, is met mijn 2 jontjes staan, heb ik met beter kennen geleerd. Ik hier daar op een gegeven moment een atelier, Boppe Pleerts. Op een Pleerts, heb ik er zelf ingebouwd. En ik maak het eer op haar, omdat ze wat achteruit gaan met de zoens. En ja, dan hebben we hele mooie partijen vierd hoe het leven. En daar heb ik wel beter kennen geleerd. En ik heb zachte kant heel bot jongen. En ik denk wel dat van haar. Ja, mensen die Akkie van der Veer. Akkie van der Veer, ja. Ja. Hoe kwam dat in die jeugd? Ik bedoel, goh. Nou ja. Hebben we nog een horen? Ja. Is die de radio gewoon? Ja, die is die wel on, ja. Gewoon muziek. Ja, muziek. Nou ja, huis hij die wil altijd het nice volgje. Nou, en die ziet dat is een heel verhaal, maar
Die wiek wel wat recalcitrant om soms te zitten. Ja, wie dwarsbong? Ja, wie was bol, ja. Hij wil ik net meer op een gegeven moment net meer mij betalen, de stroomrekker net meer betalen. Want dan ging je dus een percentage naar het dodenwaard van de stroomnota in begin jaren 80. Daar kwam hij achter en door het te zijn, nou, we betalen je niks meer. Wij willen eens keer energie. Ja, dan ben ik van dat het een hele oerheden West. Met 1000 sympathisanten op een gegeven moment. Er werd altijd bij ons vergaderen. Het IKV bemoeide hem ermee, de politiek. Er verschillende mensen bij ons door de vlier West vanzelfs. Maar wat ik vooral vernam, wie op een gegeven moment het een kwart geding West met PIB doe. Het is een verlend trouwens, mijn ouders. Maar wat ik vooral vernam aan hem, wie dat er op een gegeven moment ik wel wat erin trot draaide. Letterlijk en figuurlijk. Dat hij wat ontspannen, te verbeteren. En ik een keer een interview, wie er interviewd op radio. En dan jij ik dat waarom op radio. En ik hoorde net maar uit zijn woorden komen. Ik denk, ja, de man is hoe zijn theewetter. Dan rest er in verst eigenlijk. Hij roende erin verst en ik ging mij op het wan. Hij roende niet meer op zijn werk, ik wel verst. Maar met het FRS, het Fries Rundvistamboek, werken ervoor. Die zo'n fuserie en dan moest er verhuizen naar Arnhem, maar dat woorde net. Net uit Friesland? Nee, net uit Friesland. En door iedereen besloten om van hemzelf te beginnen. En door was het slim, zie ik. En door hoorde het net meer. En dan kreeg je een ziekte van Wegener, auto-immuunziekte. En daar had er nog een joodje in mijn libje in. Maar om kwart zijn, ik zie altijd wel wat mij bedwaan, op een bepaalde manier. Ik zeg, ik was zijn puurheid, maar ik zie naïviteit. Ik naar oren meeskentaar. En op een gegeven moment hier broekte ik wel wat medicijn, prednison, heel hierste middels om die ziekte te bestrijden. En daar waard ik wat een oren man van. Wat obstinaat, wat greenmietig. Ik denk, ja, het is eigenlijk net wat er is. Het doffelijke wie er wat al. Ja, dat kan letter wel weer waarom, ja. Maar ja, dat doet wel wat mij. Je kan zoveel pillen deze broeken matten. En dat trek ik wel. En uiteindelijk. Ik heb een goede bom mee, maar het is best wel mee. Naar concerten en dat soort dingen. Ik heb QB's, jongen, Harry Musquet. Hè. Maar mooi, maar hij. Ja, prachtig. Ja, geweldig wie dat. Ja, en de woeder Harry, dat wie in de Brouwers Hoektocht ik nog. In Ljouwert. En de woeder Harry na jaren van het concert even bedanken. En hij knoffelt het podium erop met hij hoe de versterker hinnen. Dus Harry die pakt hem zo op, hè? Die tilt hem oranje en dan de man even innig, even eenmaal een voesje en even koor even op de schouder ombeuken. Ja, prachtig om te zien. Ja. En hij woer dan even die artiest dan even, dus ziet die man in elkaar even persoonlijk dankzij ze. Ja. Good old Harry. Ja, good old Harry. Ja. Nou, we toch horen bands uit het verleden gaan mij roemrufte nam. Ja. Dan komen we goed bij die volgende kaart, maar is het aan wel even uitlezen. Joy Division en het nummer Atmosphere. Atmosphere van, vind ik een fantastische band, Joy Division. Hij zit op het muzieklijstje van mijn gast, Elmar Kuper. Ik ga hem al even benoemen wat hij al hier doet en die en had in Tusken. Ik probeer met de muziek dwaande. Ja, en Joy Division. Hoe lang volgens deze groep al? Ja, al heel lang denk ik. Al 30 jaar nou denk ik, ja. Ze hebben maar 2 postuum, of platen uitgebracht. Net postuum, maar 2 platen. En postuum wat werk. Kort en hevig, ja. En zelfs het nieuw ouder is daar uit voortkomen. Zelfs zonder Ian Curtis. Maar doet ik dat voor het eerst jaar toen wat bij mij wat onrekken. Of onstipt in mij. Wat ik een gevoel van. Ik ben net ook dat omschroeven, maar dat ontroerde me diep. Gangen doorriepen, om het zo maar. Ja, meerdere waren. Ja. En, hoe kwam ze erachter? Wat internet, wie erbij is? Nee, nou ik denk. Een waterzaak of in de Freun? Ja, Freun, Nico Eelhard van King Kong Records. Toen al. Ja, die had een enorme platencollectie en die liet me dat jaren. Ja. Die had me wel meer dingen jaren litten. En, dat was het begin van het programma met Gary Newman. Joy Division. Ja, dat zijn maar steeds luisteren. Dat is die getrollen zinnen. Ja, ik zei dat.
Heftig. En hij heeft een goede muziekinstallatie. Ik, hè. Nou, het is een heel mooi produceren, ik, dit nummer. En ik denk, godverdikke, maar ja, dit is... Je kan met taal niet bij komen, haast. Nee, zo sterk zijn, zoveel impact heeft dat nummer op je. Ja. Ja, want het is net alleen de tekst op zichzelf, maar zoals zei, maar ook de sfeer van zo'n heel De sfeer en ik, hoe het muzikaal, hoe het mijn systeem invult, hè, als het ware. Het is geen mooi jonger of zo. Nee, het is echt, het komt echt uit je wij. En dat feelst. Ja. Maar ja, misschien heeft Noorden wel heel neer, maar die zei van nou helemaal... Het best op lul. Maar ja, voor mij dat bossa. Ja, maar je hebt dat net bij de dichtzien, het kunst creëren en muziek maken. Ja, absoluut. Ik heb dat soms dan lees je werk van oren en denk je, nou ja, ik sla er net stijl van achterover. Wilst het wel goed wat jaren wordt, hè, door collega's. Leest ook protten? Ja, bij Bieten en Brokken, ja. Wat is een protte? Ja, ik ben net een... Ik lees wel een soort poëzie en zo nou dan is een goede roman. Pak ik, hè, maar met de kopper wel even vrij wijzen. Ja. Bepaalde voorkeur, dus is het bijvoorbeeld in de Engelse taal, het Nederlands, het Fries? Ja, vooral het Fries en Nederlands en is het eigenlijk wel in het Engels. Ja, ja, ik heb lezen een werk van hoe heet het beste man Koos Tiemersma lezen. Ja. Romanskroer in Friesland. En Sipke de Skifhart vind ik mooi, een goede skroer. Ja. En dan lees ik dat ik wel wat mijn professionele leer zuur. Van ja, hoe zit het in mijn koor? Hoe steekt het boek in mijn koor? Hoe gaat het met taal om? Ja, dat wel. Maar ja, net alleen dat, maar ik wat mij het waan. En ik broek dat soms ik wel als aardig af. Ik denk van nou ja, had ik dan weer eens een verhaalskroer wel van hoe ja. Je steekt er altijd wat van op, zou ik zeggen. Ja, dat is gang bij die een vreemde vogel kwam. Verhalenbundel. Ja. Als wil jij er verhalen schreeuwen, publiceren, maar dit weer de eerste verhalenbundel net. Ja, klopt. Ja. Ik heb wel eens wat kwarte verhalen schreeuwen, maar nooit publiceren. Nee. Ik heb zelfs nog op leswest, maar eens mem. In 1990 op die Joegdoe proza cursus. Van Tresor. Of dat heette toen het FLMD heette toen nog. Ja, daar heb ik woord van opstutsen, hè? Ja, maar dat was een beetje ongemakkelijk. Omdat, Ja. Een vreemde voor toch zo'n verhaal. Ja. Hoe ben je? Is het lijn die al? Is het vanzelf ontstaan? Dat is ontstaan, ja. Nou ja, ik wil wat schreeuwen over de droogveren van zo'n verschillende man. Ja, kist ik zeggen van het is een man en mij zo'n verschillende persoonlijkheden, zo ik kennen. En het hart van binnenuit beschreeuwen. Dus net zozeer van wat er al gedaan is op een maar meer van wat gaat er in zo'n man om. En het conflict ik mij de boetenverhaal als het ware. Hè? En dat is eigenlijk een biografisch gegeven, zo is het kennen. Dat is eigenlijk wat ik ben. Maar dat obsessieve van die man, van gewoon man, het maniacale, het autistische. Elk aspect ervan, die aspect heb ik wel in me verzeld, maar net zo groot. Ik heb wel wat opblaast. Ja. Ik heb wel wat opblaast, ja. Ja, misschien omdat ik wat lucht onder te want dan was het wel heel erg dreig. Hè? Maar ik heb wel bezocht om van mezelf om te zeggen van nou, en van de lezer van kind die in die personages kroepen, hè, ze mij het wan, maar wel wat mij het wan als lezer ik, hè, net alleen nog van mij als schroer, maar het wel echt, maar je wel mij nemen kennen en dat is natuurlijk de kunst van het vertellen, denk ik, van het verhaal schroeven, van kisto dat de oer brengen op een lezer. Dat is eigenlijk wat goed proza, maar ik goede poëzie ook in, maar denk ik. Mij dit soort verhalen, hè, dat ga je dat gaatje, om het Ja, dat is heel absoluut. Dat denk ik heel fier in. Ja. Het titelverhaal, Een vreemde vogel. Daar heb ik 2 maanden intensief aan werken. Is dat nog te bereiken? Toch? Nee. Om jou? Nee, ik denk het net. Nee, dan ben ik. Dan zit ik in mijn eigen brood. Ja. En, hoe heftig is dat? Dat is heel heftig. Ik voor de boetenbrood. En ik kan relaties om stikken gaan, bij wie spreken. Ja, dat is gewoon niet verliezen wat gebeurt. Maar ik ben er zo'n kwart achter dat ik naast mijn eigen gevoeligheid ik wel, denk ik wel een vorm van autisme heb.
Ik omdat ik prikkels net goed verwerken kan. Ja, dat ik nou hier bij die waar wij komen, dan komt de klapazes. Dus ik moet weer even, of klap, klinkt zo. Ik moet dingen, ik ken net de volle dwan op een die. Nee. Er moet er echt van bijkomen. Ik moet echt bijkomen, ja. En ik dingen niet verliezen, die het net verwerken binnen. Die komen dan in alle heftigheid kunnen die weer naar boven te komen. En schroeven, wie van mij wel een soort uitlaatklep, het schilder in ik. Ik heb het neder, dus dan hoor ik het net vol. Nee. ja. En nou ja, ik denk dat ik er in kwart wel wat begeleiding in krijg. Om eens te zien van, goh, hoe kan ik daarmee omgaan? Maar die hollen die het altijd maar oerroeren maken. En op de loop medigeert, toch? Ja, dat ik. En op het moment een heel meer relativeren kunnen. En dus dat is de maakste dingen heel erg groot. En ik weet nou van, oh ja, dat heeft hem uit te krijgen. En ik denk dat heel soort mensen wel wat autistisch binnen hier. Maar ja, dit is wel iets wat ik eigenlijk van mij altijd wel vanzelfsprekend weer. Maar werd nooit echt eer voor wie. Hè? Dus ik heb was waar ik moet donderen. Toch prikkels, toch emoties. Maar doe ik de natuur. Hè? Ik kook me altijd van omlokken in de natuur. Ik denk maar net te veel mensen om me heen hebben. Het voor mij ik wel 40 jaar worden dat ik mensen rug in de eren oor zie koe. Ik zie altijd... Zij is altijd naar ja, of naar onder, naar de tjen. Ja. Ik ken bedrijf hoor je. Ja. En het slaagt het dan wel. Op weekend dus. Ja, omdat het te vol mij mee door. Er komt te vol informatie binnen. En soms ik net informatie die je... Ik heb wel eens gewoon mijn persoon. Dat weer nou te benen op het werk. En ik denk, nou, het is een man die kan elk moment ontsporen. En dat barde dus ik een week later. En ik hier door dringend. Ik ging je visioen gewoon dat hij mij informatie zoeken op het werk. Hè. Ja, werkelijk weer. Dus is op een gegeven moment in film best net meer uitkist. Nee. En het barde dus echt. Hè. Dus hij kwam op jou en ik wist het al. Ik ging de doorl op slot draait, de zie door. Even, daar is mijn huid vermadden, zei hij. En ook gisteren zei hij, de kamer op mij op. Dus ik hut naar de door, heb hem opsluiten. En het hele interieur even verbouwd. Op Grut Lanken weer dat nog. Ja, werkelijk weer. Ja, ik ben er vorige keer bij. Oh, Doe best ik nog verpleger in de psychiatrische... Ja, dat heb ik heel lang dingen. Ja. Lust dat trouwens? Nou, ik heb even... Even passen. Twee hier even net. Nee. Misschien dat ik het wel weer oppak, hè? Ja. Maar goed, en maar ja, dat ben maar een extreem verhaal. Koekjesfabriek. Ja. Nee, zeker. Nee, maar goed, op een gegeven moment moest ik wel bot van bijkomen om samen te zeggen. Dat je op een gegeven moment, ik heb wel vaker van die visioen, hè? En ik nou wel al ik let het nou gewoon, ik ken er ooit mee om, hè? Dat je inzichten krijgt uit een oren van Roodwijszuiver. Of bij hem dan in ieder geval dat ik sa hier hem steen. Of het oude is net afschermen. Ik steen te iepen. En dat toch het leest oor ik daar. En dan krijg ik van die nou ja. Ik zit het wel dat niet over de spirituele leraar wel eens zijn van don't feed the animals of de strijdkat naar voren dit via het achterloekje naar binnen gaan. Hè, bij die wat van die matten. En dat heb ik wel leerd, ja, om daar beter mee om te gaan. Maar, en Tom maakt het waard beest. Ja, zei ik bij Willem. Ja. En dit is heel dubbel. Ja, en dan wordt er wel eens zien. Ja, dat is het ik. Heel dubbel ervaren. Ja. Dat maakt het waard in. Ja, het is dubbel en het is natuurlijk ja, natuurlijk. En ik ben natuurlijk opgegroeid met de coderingszuiver. En misschien schroeg ik er nog wel eens wat over van de cocktail. Het is een soort giftige cocktail van angst, spanning, sensatie en het gevoel van dat is libbest, als het ware. Daar ben ik heel bot mij programmeerd. Zo zie ze kennen in Maasmaraatland. Zo zie ze kennen, nou ja, tussen de boeren lekker in het landschap, ja zeker. Maar de kerosineopslag zie je het vlakbij. Er weer militairen op hier aan te oefenen. Ik had een gedicht geschreven trouwens, maar komt in mijn bondel. Het weer altijd die aparte surrealistische cocktail of ervaring van spanning, maar ik dus angst. Hè? Angst, mooi Fries woord, maar dus. Maar ik denk twee kanten, hè? Twee kanten, dus dubbel. Een wijze van communiceren is mijn gedichten. Ja. Nou, ik mijn kwart verhaal, muziek. Ja. Maar dan zie ik het wel het podium, hè?
Ja, nog wel. Maar dat ken ik het hier komen dat ik geen verlet meer van heb. Maar ja, het klopt. Dat is best wel wat exhibitionist. Ja. Ja, nee, maar dat is zo. Ja. Ja, of dus ik Ja. gewoon soms Ja. bij de bevestiging. Dat zou ik nog kunnen. Hè? Ja, dat weet ik niet. Ik heb er wel zo'n uitdacht van mezelf. Wat wil ik dan nou maar zeggen? Dan vind mensen natuurlijk wel heftig wat je vertelt over. Terwijl het voor mij heel gewoon is. Hè? Dat is het leeft me zelfs is vol absurder nog en heftiger. Tenminste, komt het op mij hoor. Dan wat ik in die verhaaltjes of gedichten zien leer. Dat is maar een, nou ja, een zwak skinsel. Heel iets denk ik. Ja. Nee, maar het heeft meer te krijgen mij van hoe beleeft zo de vrouw. En ja, ik ken dat niet moeilijk bij. Ik kan wel niet in oor kroepen. Ja. Ik ben wel een heel empathische jongen, denk ik. Maar ja, dat voor mij wel. Ik vind ik wel heel nieuwsgierig van hoe het zit naar de dingen omheen. Hè. Of Hoe filter die? hoe filter die er? Ja, dat is nou. Zo. Dat is precies. Dat is de essentie, denk ik. Ja. En dat weet ik net. Daar heb ik geen idee over. Nee. Misschien mag het nooit helemaal. Nee. Want dan is het misschien met een nieuwsgierigheid ook oer. Hè? Ja, dat is ik zo. Maar best wel het werk van je eigen nieuwsgierigheid. Ja. En zo zei ik wel eens wat frustreren, omdat dat gewoon er zit zo vol in mij wat reis dan net uitkomen kan. Maar misschien is dat ik wel helemaal net wie, dat ik ben een illusie die ik nou bedenk. Maar het is een gevoel van oer je hefte wat je hebt, van je zo vol het aan. En dan, ja, dat zo vier is, dan is er toch ook wel weer een innerlijke criticus die zei, ja. Een onsje minder, wist je wel? Gewoon een hondje minder. Ja. We gaan muziek draaien. The Associates. Een white car in Germany. Bij een zeker intrigerende titel, White Car in Germany. The Associates komt dus bij mijn gast van Joert, Elmar Kuperwij. Ja, toch even hoe dit noemen. Ja. We hellen dit wij. Ik vind het zeer intrigerend. Ja, wel ik dit waar, ja. Nou, hier nooit eens een hitje in 81 met zijn piano-riedeltje erin. Ik weet niet eens meer hoe het heet, Perhaps leuk. Maar en ik heb die plaat ooit eens kocht. En dat was een hele rare plaat met Waiting for the Love Boat. En zo'n soort absurde noemers die erop. Absurd, maar hoe de top in alles. In zang. Het is een soort Freddie Mercury in het kwadraat. Hoe zit ik in die zanger. Maar hij heeft een prachtige stem. En het is muzikaal, wordt het op een bijzondere manier uitviert, als het ware. Heel theatraal, pompeus, maar ook heel lieds. En dus al die emoties, nou, hebben we het woord cocktail, zit in die muziek. En zeker in dit nummer, mijn tekst, die net een riemje valt. Het is voor mij pure poëzie. En heel erg die jaren 80 Ja, dat wel. Ja, daar hoor ik van. Ja. Best er, en ik bedoel, Ja. positief, ja, maar best een beetje hingen bleun in de jaren 80 in dat opzicht. Nou, weet ik net. Het trekt het me wel het meeste, denk ik. Ik denk de producties wel. En hing hem jongen. Ja, ik zie wel wat naai muziek te in. Maar ja, het heeft toch vaak de echo van die bands uit de jaren 80 of zondag. Die is waarom juist in Joerdijkse muziek. Tuurlijk. Hè? Dus ja. En er is... Ja, maar enkel, het is een band West Versailles. Godverdikke me, wat is dit puur. Ik heb het met mijn dochter lezen, zo Brecht. Die zei van, Heid, ik mis heel erg de bezieling. Of het spontane, het stukje naïviteit of zo. Van was heel erg juist in die bands. Die tijdens nog, nou je moest je voorstellen. Zo sorry, mijn hele screwskip ik. En mijn kunstenskip van een best een pionier. En alle keren weer leidt het loon van die iepen. En denkt van, het is weer naai. Juist weer maar naai heren. Naar de wereld om die heen. Zo klinkt die muziek ook wel wat, vind ik. Het moet nou wat ontdekt worden. Hè? Het is net nooit blasé. Nee. Nou, Wordt er nog prikkeld momenteel?
Door de kunst, door de literatuur, door de Nou ja, poëzie? ik heb zich er net heel bot op, maar Nee, ik denk het net. Een hele... Nou, had ik het nou een beetje inzoomen op Friesland en ik denk dat het een goede ontjouwing is dat er een heel soort mensen mijn taal badje omgingen binnen. En dan wil ik even los van de vraag of dat al kwalitatief heegstend is, dat maakt me net zo verleurd. Het is prachtig dat er een soort spoken word artiesten binnen jou, dat er een heel soort initiatieven binnen. In Borrelin, hè? Ja, wees. Ja, dat is goed. Jonge Ja, meisjes. hartstikke goed. Ja. Ja. En die moet ik de kaart loeken. Ja. Nou? En het is wel zo van dat ze wel eens even wat als ze zo'n wat begeleiding hakken, had ze dat wel de meesten. Om nog betere screws te worden. Voordracht is vaak wel niet water, hè? Maar ja, wat wordt er nou, wat ze te melden hebben, ja, nou clear. De kist van alles van vinden, maar het borrelt wel en het is ja, wat ik minder sterk knoffelijke ontwikkeling vind is dat er vaak opdracht jou is binnen. En dat er dan gedichten schreeuwen worden van een spegelproject. Dan best even een pisje in en dan just een gedicht. En dan kies je in hand nemen en afwasje. Ja, wist. Ja, daar heb ik net zo vol aan mij. Nee, hoewel dat zie ik nog wel, maar dat is correct. Juist iedereen een gedicht van mij in de trein op het huis geplakt. Maar al aan de boetenkant. Dat dubbel is er en ik weer. Ja, Arriva trein. Dus dan kiest een gedicht van mij lezen. Maar ik leer hoe de halfsteden tocht. Nou ja. Hoe gaat Dus, hè? Hoe gaat die? Tocht, het vers. Ja, een heel lang vers door. Nou ja, maar als ooit eens in de trein zit en van Ljouwert naar Haas of van Ljouwert naar Grijs, dan kiest het vers lezen. Ja. Nou ja. Of toch een beetje hoe die werk gaat. Ja. Dus is vooral in nou ja, de best dwaande met de CD van Tigers van Grunt. Ja. Om dat te Ja. handelen. Ja. Begrijp een beetje die worden, dat is vooral ik met de keuze dwaande best. Dat prikkelt die het meeste momenteel. Ja, ik denk het wel, ja. Ja, nou, wel het schroeven ook wel. Het begint me wel weer een jokje om wat dingen te schroeven. Maar Ze is weer een beetje op de... ja. Maar ik zou wel eens een mooie expositie hebben, ja. Van mijn schilderwerk. Ik heb genoeg met schilderijen lezen en zo. En dat maakt ik een keer het atelier uit nou. Dat verzin dat ik wel om eens dat mensen te even zien kennen. Ja, want mij de expositie together met die dochter, dat Ja. wie weer oorwerk. Ja, dat is weer onderwerk, ja. Liedserwerk, tekenwerk. Ja, dat is meer het liedserwerk. En wie de rondte daar in Veenwouden, in de oude melkfabriek. Ja, dat wie er ik nevens. Dus een mast selecteren dat ik wat. Ja, dat wie wat onderwerk. Ja. En ik begreep dat die werk via voort. Ja, ja, zeker. Ja, het is hartstikke leer. Het is in New Delhi. Een uitjouwerij Coppercoin. Dat is een internationale uitjouwerij. Ja, dat ben 80 versen oerzet in het Engels. Toch David Kalmer, een hele goede oerzetter uit Amsterdam, ben het in Amsterdam. En ik in het Hindi wordt het nog vertaald. Ja, het is onvoorstelbaar, maar een heel groot project en wat heel lang onderwijs West had. Ik financieel moest het goed regelen worden. Maar nou eindelijk is de bondel hartstikke leer. Ik denk dat nog een mannen dan hak ik hem in hand. Maar dat was dus officieel. Ja. Mijn bundel publiceren in India. Ja, ik denk dat ik de eerste schreeuwer hier ben die dat. Hoe ja. viel dat? Ja, weet ik net. Het is wel een. Doe best er alles West, hè? Ja, ik heb de West in 2009 in Kolkata. Ja, Calcutta. Hè? Kolkata heet het Zinburg. Ja, ik heb op een poëziefestival stien. Wat voor ervaring weer dat? Want het is toch wel wat wens. Maar Ja, ik weer wat wend. Ik moest wel, dat wie wel, de komst in Sanoren vooruit terugten. En ja, wat ik zeg ze, de keier in de Oestritten. Nou nog. En het verkeer, iedereen om toe te rijden. Het stonkt er heel bord. Meestal in Libië, daar super op straat. Ja, het is haast een surrealistische verhaal. En toch viel ik me daar voor thuis. Hele pad. Omdat het een stad is van uitersten, denk ik. Hè? Het is een echte stad van uitersten. Een hele wieze meisje. En tegelijkertijd litten ze de rotzooi gewoon op straat achter. No? Van die extreem. Ik denk, ja, dat misschien zit ik wel wat in mij, denk ik.
Maar ja. Ja. stel je voor, ik kom Ja. aan als backpacker en, Ja. en ik ren daar langs een boekenwinkel en ik zocht niet eens Ja, dat zou samen een kennen. bundel Ja. van Elba Kuper. Dat zou samen kennen, ja. Ja. Fantastisch. Ja. Ja, Als de dat, weerstalling zelf dienen. ja, wel. Ja, ik heb de geerstelling zelf die. Geert Tichelaar had het nijwoords kunnen. Die had nou wat. Dus dat is wel een heel mooi stuk worden. Hoe mijn poëzie. Ja, en het is een soort blomlezing. Ik heb 8 bondelstrofwesten. Ik zie je versen uithellen. En Wat is de Morske. motivatie naar Dijta van hun uit, van waarom ze dit doen? Nou, ik denk dat de laatste jongen daar hier we optreden op Ganges, hè, op de rivier. Ja, in een soort ja, wat weer een boord met een drakenkop erop. Ja, werkelijk weer. Een hele smarrige rivier daar. Hè. Hij begint skin in het Himalaya-gebergte en 2000 kilometer verderop. Verschrikkelijk, smarrig. En de hek, nou ja, ik droeg daar een vers voor en dat geeft verdomd oer het Friese loon. Oer het landschap. Hè, wat verkwanselen is en oer meer loon als het ware. Het loon wat de tongen uitstuts. Ik kan de tongen nog net maar uitsteken, zo'n soort taal. En dan in het Engels, een goede vertaling, door dan ik een soort. En toen kwam die man en stapte zo op mij af van, ja, ik vind het zo mooi, ik wil het doen, ja. Nou, ik dacht eerst even, ja, dat zal wel. En dat is dan, ik wel heel slim eigenlijk. Dat is dan je westers erg, ik ben wat erg denkend in die zin. Iets wantrouwig. Wantrouwig. En, maar hij meende dat echt. Hij hier de trend niet neer. En ik denk, nou, ja, dat maar dan nou ik wel echt wijzen, wist je wel. Ja. En het contact onderhouden natuurlijk. En nou ja, toen heb ik op een gegeven moment bij mijn uitjouwerij Hispel, heb ik Pieter Rikkers vregen, Pieter Boers, maar van goh, zo moet ik aardig wijzen dat wij een selectie moderne Indische dichters in het Fries zetten. Uit het Engels wij. En daar stond het uit aan worst. Nou, Pieter zei dat met al die wijzen. Dus dat komt ik nog. Ja, geweldig. Hè? Dat haast dan wel, hè? Van, Ja, oké, ja, je bent Dat- nieuwsgierig naar mij, Ja, juist. ik nieuwsgierig naar je. Juist. Zo gaat het. En hij is... En dat geldt voor had ik dan een tipje aan mij, aan een jonge dichter, van nou ja, goh, treed vooral op in het boeteloon, hè, en lees contacten. En dat gaat, hoe spontaner, hoe beter, zeg ik maar. Hè. Je moet net wachten tot, nou ja. Nou ja, mooi voorbeeld. In deze, denk ik, is het Cheb Hettinga ooit best. Die Ja. Dat Ja, echt zeker. fantastisch goed voor performing. Ja, nou ja, zeker. Maar ik Ja. via het boeteloon op een gegeven moment een hele goede naam kregen. Tuurlijk, ja, wis. Ja, en dat zo werkt dat toch. En, nou, het zeer die reiziger ik de hele vrouw toen hoor. Het zeer Bijvoorbeeld, bruin, ja. Ja, en er zijn meer Friese dichters die het wel eens even in het boeteland zoeken. Nou, Dit is het vliegtuig in. ja, Hoe lang bestond erbij? Zoals het nee, niet gist? nou en Abu Dhabi maar toestappen, dus in al woorden ongeveer. Nou, valt nog wel. valt mij. Hè? Ja. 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 Wanneer komt die uit? Ik denk in januari. Zo. Ja. En dan misschien trek een Nederlandstalige bondel bij hier in Nederland dan, maar bij Atlas Contact. Ja. Blauwe hanen. En dan heb ik de presentatie hier in Ljouwert trouwens. Hey. Want dat is weer in het Nederlands? Ja, dat is wel in Nederland. Ja, maar de kakels een beetje tussen. Meestal Ja. iets het Fries, maar het Nederlands is die zeker net onbekend. Nee, ik ben wel heel horen gedichten, maar ja. Hoewel ik die laatste bondel, ik wil persoonlijker dichtse kennen in het Nederlands. Ja. Dat slaagt het me nou al na 20 jaar. Was je een kapbot omzetten tussen die taal dan of net? Ja, dat is toch wel een hele horen. Denk dan denk ik in het Nederlands. Ja, ik denk wel in het Nederlands, ja, klopt. Alleen het is een taal die ik moet vol mee meters meidje. Kijk nou, ik moet echt best krijg een lange barie dat die het eerst goed in de slag komen mat. En bij het Fries, nee, dat krijgen we eens om. Dan is een luxe sprint en het is er voet uit, wist je wel? Ja, dat zit gewoon in je. Het is een hele hoor proces. Ja. Haast een oren hersenkwap die Ja. begint op te luchten. Ik denk het, ja. Ik denk misschien dat ze daar eens een onderzoek naar dwang kennen. Dan, Ja, welke deel van die ja, wat jocht het er dan op? brein, die harses. Ja. Dat is heel... Maar dit klinkt als een aanstaand fantastisch avontuur eigenlijk. Ja, jong. Dat is het tegen. Het hele leven is een avontuur. Maar Ja. Met die ja. cadeautjes. ja, dit ben een cadeau. Ja. Dat is met die dochter een expositie haast. Ja. Dat is nou naar India. Ja. Hier staan. Ja, dat ben een cadeau. Ja.
Dat zijn de mooie dingen van het leven. Hè? En ik dat het werk wat de waardering krijgen die het verzinnen. En ja, wist ik maar die beeldjes in de kunst. Ik zou nou wel eens een goed expositie hebben. Maar nou ja, tuurlijk, dat zet je op in. En tegelijkertijd is ook de betrekkelijkheid er ook wel weer van in. Nou, het is hoe 100 jaar best vergeten. Ja, maar nou nog net. Nee, nou nog net. Nee, zo is het. En je bent nog een jong kerel. Ja, daarom. Volgens mij is het nog wel even mei. Ja, Maar ik merk toch constant bij deze nog aan de twijfel van ja, hoe lang wok je nog mij terug? Is dit het wel? Maar jij hebt die twijfel erbij of is het echt serieus? Dat denk je van nee, Ja, twijfel je erbij. En, maar ja, ik ik zal nooit het leven haar kennen, maar ja, van een middleman. Maar dat bestaat denk ik helemaal net trouwens. Maar dus ik ben een idee. Maar toch, nee, een kantoorbaan. Ik heb wel eens werken. Ik heb wel eens een goede baan hoor. Ik in de hulpverlening. Maar ja, ik mag net in de rooster werken. Dan word ik helemaal gek. Dat ken ik net hoor. Nee. Met mijn eigen dag wat inplannen kunnen. Ja. En de straal staat nog steeds bij, geloof ik. Ja, zeker. Ja. Ja, joh. We draaien nog in plaats. Ja. Dead Eyes Opened. Alsjeblieft. Ja. Severe Heads. What's the story? Goh. Het hoeft net. Maar is het gewoon een plaat? Nou ja, dat noem je ik ben Nico. Een keer op een winterdag. In de lette oerkes. Een mooi skoflien alweer. Maar ik denk, jongen, wat is dit? Fantastisch. Hele synthetische muziek. Maar heel erg, een heel soort gevoel maken eigenlijk. Dat vind ik ontzettend knap. Die combinatie van elektronica met mijn gevoel. Maar een hele apart, bizar verhaal wat verteld wordt over een holle. Een holle die het afgehakt is en die het net met de vinden is. En alleen nog ik hier wat ooit interpreteerd. Ik dacht toen van Dead Eyes Open. Oh, de eren. Ging je eindelijk. Get de mainseat. Ging de eren van de mainseat. Ik maak het heel groot, wist wel. Ja, dat ken natuurlijk ik. Het is ik de vrije geest die wat van denken ken. Ik denk, nou ja, mij binnen eren ik hier binnen. En wat is dan de derde eren hier? En dat vond ik wel hek ik wel eens broek in een gedicht. Ik denk, goh, vind ik dat mooi ijs. Met ijs is het ik iets, ja, best, ja. Wat ijs ik net te verklaren is. Of, nee. Maar het eigenlijk taddy nemen, noem maar. Dan kiest er een heel erg soort racisme, maar het is echt een heel fysiek, zintuigelijk nummer van een band die dat heel erg goed kent. Ja, en dan ben Chris en Cozy, dat is een act uit twee Engelse artiesten uit Troubling Gristle kwamen die kennen dat ik, nou nog. En ze heten nou hoors. Maar het is een soort body music, neem ik het wel. Ik is er helemaal, het lief neemt alles in, alle klanken in hem op. Nou, dank u wel. Ik dat net mooi zijn. Oh, sorry. Mooi. Ja joh, dankjewel. Doei, jongen.